Een hele goede avond. Ja, je neemt heel veel dingen voor vanzelfsprekend aan in het leven. Dit was een jaar waarin je beseft dat het allemaal niet zo natuurlijk is. En zo opgelucht dan ook, zo blij, zo enthousiast zijn we dat we weer op de fiets naar jullie toe komen voor Tour de Limbourg. Want de Ronde van Frankrijk staat voor de deur. En dat het een geweldige wielerzomer kan worden, daarvan kregen we al een voorproefje in de Ronde van Zwitserland. Carapaz won in Zwitserland. Mogen we hem ook opschrijven voor de Tour? We praten erover dadelijk met Ramon Kerkhoffs. Zelf net terug van hoogtestage. Hij nam een kijkje bij SD Worx en bij Jumbo-Visma. En Gert Jacobs, hij is er weer bij de hele zomer. Daar prijs ik me heel gelukkig mee, want we hebben Tour de Limbourg. Post-corona, nous sommes partis. Ja, zo kunnen we dus inderdaad gaan beginnen. Van harte welkom overigens met natuurlijk die Tour de France. Vooruitkijken, want de 26e gaat het dan beginnen. Dan hebben we een mooie rit in Noord-Frankrijk over de heuvels al voor de mannen. En de vrouwen rijden dan La Course. Daar gaat het meteen om de grote prijzen. Maar we weten, die dag, dan klinkt ook weer de Tourflits. Dan is de Radio Tour de France. Dan schijnt het zonnetje. Zijn heel veel coronamaatregelen niet langer geldig. En geldt, Ramon Kerkhoffs, een beetje zomergevoel. Het komt weer. Ja, zeker nadat we de Tour vorig jaar in het najaar hadden, is het toch wel eigenlijk weer fijn dat we gewoon weer tussen de zon, het bloemvelden straks de renners gaan zien. Wat toch voor een heel ander beeld gaat zorgen. Ja, Gert, heb jij dat sentiment ook een beetje? Ja, zeker. Lekker man. Kunnen weer koersen. Ja, we koersen eigenlijk het hele jaar al, maar de Tour de France, ja, daar kijk ik altijd met heel veel plezier naar uit. En natuurlijk, ja, Tour de Limbourg, alle dagen met jou mooi televisie maken. Praten, analyses geven over de geweldige etappes. En ja, daar kijk ik enorm naar uit. Ja, doen we in 21 Limburgse wielergemeenten. Mooi dat het weer kan. Dat het enthousiasme er ook weer is. Dat we jullie weer allemaal tegenkomen. We beginnen op een hele mooie plek waar we in wielertermen vaker zijn. Tour de Limbourg. Eindelijk kan het weer. Samen de Tour beleven. En onze Tour de Limbourg start in de wielerhoofdstad van Limburg, in Valkenburg aan de Geul. Op de plek waar kinderen en amateurs hun eerste pedaalomslagen maken, is ons Grand Départ op 26 juni. Erik Breukink en wielerfanaat Ronald Waterreus bijten het spits af. Waar Valkenburg de bekendste beklimming heeft, daar koestert Stijn de meest legendarische Limburgse wielrenners. Sjefke Jansen, Jan Nolte, de broers Stevens, Arie den Hartog, ze zijn allemaal verbonden aan deze gemeente met die mooie wielercultuur. Als in Frankrijk de eerste sprintetappe op de agenda staat, kiest Tour de Limbourg toch voor de heuvels. We gaan naar Beekdalen. De gemeente lanceerde onlangs een eigen Beekdalen fietsroute. Met veel holle wegen, 550 hoogtemeters, met de onbekende klim van de Boompjesweg in Oorsbeek. En met de Tour in Bretagne reist Tour de Limbourg naar Vaals. Naar de gemeente met de langste beklimming van Nederland, de Kamerich. Misschien in de nabije toekomst nog wel onderdeel van het Super WK wielrennen, waar Limburg zich samen met Brabant en Gelderland voor kandideerde. Op 30 juni is de Tour de Limbourg in Bezel. In deze zomerperiode ook altijd de arena voor het Long Course Weekend, waarbij deelnemers hun eigen afstanden in fietsen, lopen en zwemmen kiezen. Hier worden de toertalenten van de toekomst geboren. We beginnen de maand juli in Kerkrade. Het NK wielrennen liet Nederland al zien wat voor geweldig mooie groene fietsroutes Kerkrade heeft. Vanuit het groen van het Anselerbeekdal praten we over de etappe naar Châteauroux, waar Mike Teunissen zich misschien met de snelle mannen mag meten. Op 2 juli zijn we in Peel en Maas, waar in Beringen een nieuwe sportlocatie werd gelanceerd op initiatief van de eigen verenigingen. In de Tour tekenen we die dag met 248 kilometer voor de langste etappe. Michael Bogert schuift aan in Sittard-Geleen, de thuisbasis van Limburg Cycling. Bogert past perfect op 3 juli, want we gaan het Juragebergte in de Tour. En daar vierde Bogert zijn grootste successen.
En we blijven in de bergen, waardoor op 4 juli Johan van der Velde aanschuift in Heerlen. 41 jaar geleden bracht hij Joop Zoetemelk naar de laatste Nederlandse winst in de Tour de France. Nu laat Van der Velde zijn licht schijnen over de kansen van Roglic vanuit Parkstad. En hier zijn dus de mensen, de steden van de eerste etappe. Valkenburg, Stijn, Beek, Dalen-Vaals, Bezel, Kerkrade, Pelenmaas en Sittard-Geleen en Heerlen. Dat is de eerste etappe van Tour de Limbourg. En waarbij we dan allemaal hopen dat het eindigt in Parijs, waar misschien wel Frans Maassen de gele trui eindelijk binnenhaalt weer. Voor een Nederlandse ploeg, Ramon Kerkhoffs. Zit het erin voor jouw gevoel dit jaar? Wat krijgen we voor Tour? Ja, ik vind het moeilijk eigenlijk een beetje aan te geven. Het belangrijkste is, we hebben niet echt een uitgesproken favoriet, net zoals vorig jaar. De meeste ogen zullen op Tadej Pogačar zijn gericht, de winnaar van vorig jaar. Maar ja, Primož Roglic, die mogen we toch wel op hetzelfde niveau verwachten. Ja, en daarnaast zie ik toch ook 2 hele sterke maxblokken. Ineos Grenadiers, de ploeg wat vroeger Sky was, met de oud-tourwinnaar Geraint Thomas, met Richard Carapaz, met Richie Porte, met Theo Gegenhardt. Dat is echt het sterkste collectief. En ik vind de laatste weken ook Movistar heel sterk. Dus ik verwacht een open strijd voor de gele trui. Daarentegen vind ik het parcours niet uitdagend. Liefst 8 ritten voor de massasprinters. En dat zijn toch de laatste jaren toch gebleken dat dat saaie ritten zijn. Maar vorig jaar eigenlijk zien we Jumbo-Visma de hele lente, het hele voorjaar. Die waren super, die heersten overal. Ineos was eigenlijk nergens te zien. Nu is dat andersom. Is dat een goed teken of slecht, voor jouw gevoel? Ik vind er moeilijk nog iets over te zeggen. Het is wel een heel duidelijk verschil als je ze vorig jaar in de Tour de l'Ain en de Dauphiné vlak voor de Tour de France zag rijden. Toen waren ze heel dominant. Maar toen reden ze ook met Primož Roglic, de absolute kopman. En het is een kopman die altijd het niveau van de ploeg bepaalt. Die heeft dus nu bewust 62 dagen na Luik-Bastenaken-Luik geen koers gereden. Ik zie dat zelf niet als een goede zet wat ze hebben gedaan. En ik denk dat Gert daar ook nog een mening over heeft. Dus ik vind het nog wel redelijk onduidelijk. En bij Jumbo-Visma zelf gaven ze aan van, ja, misschien hebben wij vorig jaar wel de coronastop heel goed gebruikt. En de andere ploegen hebben daar fouten gemaakt. Waardoor wij nu wel ons niveau weer halen. Maar de andere ploegen zijn ten opzichte van vorig jaar weer sterker geworden. Ja. Dus dat is een beetje hun uitleg. Maar ja, zo kun je het van alle kanten bekijken. Hè? Vind je ervan, Gert? Ja, ik denk dat ze Jumbo-Visma met Roglic de plank helemaal mislaat zolang niet koersen. De uitleg is dan, we willen goed zijn in de laatste week van de Tour de France. Maar volgens mij vergeten ze 1 ding. De eerste week van de Tour, vooral de eerste 2 etappes in Bretagne, die zijn ontzettend lastig. In de eerste week van de Tour de France ga je de Tour niet winnen, maar kun je hem wel verliezen. Nou, weet u natuurlijk nog van Tom Dumoulin. Hè? Nu gaan we naar de Muur de Bretagne. 2018 verliest hij daar eigenlijk. Minuut, is eigenlijk al klaar. Ja, dat vergeet ik ook nooit weer. Dan verliest hij 1 minuut 24. Als we die aan het eind van die Tour de France eraf halen, dan staat hij al, had hij op de eerste plek daar gestaan. Ja, dat doet dan nog altijd zeer. Maar in die etappes waar het hectisch is, de Tour de France begint altijd, is heel nerveus, is heel hectisch. Ja, Roglic is helemaal niet gerodeerd, man. Die hebben maanden niet op de fiets gezeten. Daar ben je wel op hoogtestage. Dan denk ik ook, Raymond, wat doet dat met jou geestelijk? Hier tussen de oortjes, alle dagen hetzelfde. Alle dagen hetzelfde trainingspad. Alle dagen dezelfde koppen waar je tegenaan zit te koekeloeren. Ja, maar ik ga hier even positief ingrijpen, want de start van de Tour kan ook heel mooi zijn. En dat hebben we natuurlijk gezien 2 jaar geleden. Toen was hij er ineens voor Mike Teunissen. Ze weten nog allemaal wat er gebeurde met zijn kopman. Die viel, die moest hij eigenlijk bij de streep afleveren. Maar toen bleek ineens de man uit IJsselstein, de allersnelste. Kop, Caleb Ewan links en rechts. Kijk eens, toch nog! Of niet? Teunissen? Teunissen. Teunissen. En? En? Wie wint? Wie wint? Hij wint. Je hebt gewonnen! Ja, bizar. Ja, heel apart nu. Ja, als Mike dus nou geil had in de Tour, dat is... Nee, kijk wat er nou gebeurt, dat hadden Vrees nog niet kunnen voorspellen. Dan ja, hadden zo vergek verklaard, om het zo te zeggen. Van de grootste aller tijden, Eddy Merckx. Wat is dat een bijzonder moment in je sportleven?
Ja, fantastisch moment was het inderdaad. En de ouders natuurlijk super trots op hun Mike. Maar we weten dat Teunissen dit jaar ook weer gaat starten. Maar een hele andere rol, want de tactiek van Jumbo-Visma die is eigenlijk heel anders dan in voorgaande jaren. Maurice Jesse die is dit jaar ook voor ons natuurlijk weer in de Tour. In die mooie wedstrijd. En proeft nu al de sfeer in het peloton. We gaan in Frankrijk op zoek naar de mooie wielerverhalen. En natuurlijk volgen we ook onze Limburgse Tourdeelnemers. Wout Poels, vorig jaar meteen gevallen in het begin van de Tour, ribben gebroken en toen was het klassement naar de vaantjes. We gaan kijken of het dit jaar lukt, of hij klassement kan rijden. Maar misschien denkt Poels ook nog na over ritzeges. Wie wel al die gele trui een keer gedragen heeft is Mike Teunissen, 2 jaar geleden. Ja, die fantastische overwinning. Maar zijn rol van Teunissen die is dit jaar wel anders. Toen was hij namelijk in de sprintrein van Groenewegen, de lead-out-man. Nu is hij in een andere rol in Frankrijk. Dus dan is het vooral van naam om Primož natuurlijk bij te staan in de vlakke ritten en in nerveuze voorbereidingen naar de finale toe. Dan kan ik nog een beetje Tony ondersteunen in het controleren. En dan wellicht nog Wout ook hier en daarbij staan. Dus, goed, laten we dan hopen dat ik misschien van het nadeel een voordeel kan maken en op frisheid helemaal goed kan zijn daar. Nou, fris zijn, dat zal hij zeker. Want hij heeft natuurlijk nog niet zo heel erg veel geleden, Mike Teunissen. Je hebt hem onder andere gezien in Zwitserland. Wat maakt hij voor indruk en wat kan hij dadelijk? Ja, ik vind het nog moeilijk inschatten. Hij heeft dan een goede ronde van Hongarije gereden, waarin hij na die blessure dus eigenlijk meteen terugkwam. Maar ja, daar kun je wel vragen stellen van wat voor een concurrentie was daar. Dat was niet op topniveau. Zijn taak is heel anders, maar ja, ik vraag me af, waarom kun je Mike, als er een bepaalde rit is, zoals die eerste dagen in Bretagne, waar een aankomstje bergop is, wat hij ook kan, op zo'n heuveltje. Ja, natuurlijk niet zoals een Mathieu van der Poel en niet als een Wout van Aert. Maar ja, geef hem daar toch ook een rol in het geheel. Ten eerste in die trein van Wout van Aert. Maar ja, die rol had hij ook in de sprinttrein van Dylan Groenewegen in Brussel in 2019. Dus ja, ik vind om zich te verstoppen in de rol wat hij heeft, dat had hij in de Tour van 2019 ook. En hij moet, als de kans zich voordoet, moet hij die begrijpen. Maar Mike is in mijn ogen een van de meest slimme renners die er in het peloton rijdt. Hij staat bekend echt om zijn koersintelligentie. Ja, en zo geniepig is hij wel om die kans te grijpen, hoor. We gaan onder andere naar de plek waar Mike Teunissen vandaan komt, waar zoveel goede Limburgse renners hun wortels hebben. In IJsselstein ziet u in het tweede rondje van onze plekken voor Tour de Limbourg. Tour de Limbourg. Na de eerste rustdag in Frankrijk starten we in Gennep, de gemeente met prachtige fietsroutes in de Maasduinen, maar ook aansluiting op het Duitse fietsnetwerk via de Waalbaan Kleven bijvoorbeeld. Hoe mooi die Limburgse routes zijn, dat is ook goed te zien in Leudal, waar we de tent opzetten bij de Uffelse Molen. In Frankrijk staat de legendarische Mont Ventoux op het programma, waar Froome furoren maakte door de bergen op te rennen na een botsing. Dat hoeft niet in Leudal, daar is sinds kort een veilige wieleromgeving. Op 8 juli gaan we naar Simpelveld, waar Jan Raas in 1976 nog Nederlands kampioen wielrennen werd door onder meer Henny Kuiper te verslaan. Het is ook de gemeente van de mooie beklimming van de Oude Huls, ook weer zo'n verborgen juweeltje. Als de Tour naar Carcassonne gaat, zendt Tour de Limbourg uit vanuit Venray. Dan wordt er extra goed opgelet in het peloton, want Mike Teunissen en Wout Poels hebben hier hun wortels. En Bart Brentjes geeft vanuit Venray tips aan Mathieu van der Poel hoe hij ook Olympisch kampioen mountainbiken kan worden. Als het Tourpeloton richting de Pyreneeën trekt, is Tour de Limbourg op 10 juli in Gaiazo in Kerkrade. Waar juist in deze maand juli 2 hellingen zijn opgenomen in het parcours door de dierentuin. Met een voormalig wereldkampioen uit België kijken we wie de slag slaat in Vian. Vlak voor de laatste rustdag is Tour de Limbourg in Gulpen-Wittem. De gemeente van de koning van Spanje, de Gulpenberg, het monument van Jean Nelissen. Maar ook de bakermat van de discussie over het nieuw soort wielertoerisme. Dat tandje terugschakelen kan op de rustdag. En er is een overzichtje nog een keer. Dus na de rustdag Gennep, Leudal, Simpelveld, Venray, Kerkrade en naar Gulpen-Wittem gaan we. En Gert Jacobs die weet dat we vorig jaar bij de schaapjes zaten en die zat met schrik te kijken en die denkt, dit jaar zitten we tussen de apen, tussen de gorilla's.
Nou, ik weet nog wel toen we daar bij de schapen zaten. Spannend. Tankink was erbij, hè? Ja. Dan moet je eigenlijk nou zorgen dat Brammetje er ook weer bij is. Want die schapen, jongen, onder de tafel, die kropen ons door de benen heen. Ik weet niet of die apen ook bij ons kunnen komen, want dan krijgen we een mooi circus. Ja, nou ja, ik weet niet. We moeten even kijken bij Graai. De beperkingen zijn opgeheven qua corona, dus wie weet. We zullen het zien. Wat in ieder geval wel duidelijk is dat we een hele mooie strijd krijgen om die hoogste plek op de Apenrots. Want er zijn veel kandidaten dit jaar in de Tour. En misschien wel de man die in de Ronde van Zwitserland zo goed was. Carapaz, die zag die overwinning als een mooi feestje richting de Tour. Sí, bueno, no, ahora tenemos pues una cita muy importante, ¿no? Es algo que hemos venido trabajando mucho desde, yo creo, el invierno pasado, ¿no? Eso ha sido para mí pues un objetivo principal y para el equipo también, y sobre todo esto nos da mucha confianza pues para este verano poder ir de la mejor manera y sobre todo pues encarar de una manera con más confianza, ¿no? El Tour de Francia. Ja, Carapaz dus. De Giro hebben we hem al eens gezien. Nu in Zwitserland. Is dat een beetje het geheim toch van Ineos? Ja, voor mij is hij de man van Ineos. Ik heb zelf als Knaven een tijdje geleden gesproken. Die benadrukt dat Geraint Thomas hun grote man is. En dan wijst hij met name naar de 58 kilometers tijdrit die in deze Tour zitten. Dat is een minder onderdeel van Carapaz. Terwijl Thomas echt een erkende tijdrijder is. Maar ja, als je Carapaz gaat kijken de laatste jaren. In 2019 wint hij de Giro. Vorig jaar komt hij bijna aan de eindzege van de Vuelta. In die laatste bergrit kan Primož Roglič hem nog net voor blijven. Ja, ik zie echt gewoon dat die Carapaz elk jaar een stapje beter aan het rijden is. Ja, en ik denk dat Ineos een hele vreemde tactiek gaat hanteren. Die hebben 4 kopmannen, zo mag je het eigenlijk noemen. Ja, en die gaan echt niet het 1-op-1 duel met Pogačar en Roglič aan. Die gaan dat collectief uitspelen. Ja, en hoe speel je het uit? Door de klimmers in de aanval te sturen. En de concurrentie zal als laatste op Carapaz reageren, omdat ze weten dat dat de mindere tijdrijder is. Gert, weten we dat we het vorig jaar ook hadden hè, bij Jumbo-Visma. Toen hadden we Kruijswijk, toen hadden we Dumoulin, toen hadden we Roglič. En dan moest iedereen maar even kijken van ja, wie is dan nu uiteindelijk de beste? Voor wie gaan we rijden? Wordt dat ook een probleem straks voor Ineos? Nee, dat denk ik niet. Want op alle posities is Ineos gewoon ook 10 klassen beter. Weet je, Raymond heeft net al gezegd, je hebt daar Carapaz, Thomas. Krijg je geen herrie in de tent? Van wie rijdt voor wie? Nee, ze hebben het hele jaar geen herrie in de tent gehad. Ze winnen overal waar ze aan de start staan. Als ze de gashendel open trekken, dan zit de rest te schreeuwen om hun moeders. Normandië of Romandie winnen ze. Ze winnen de Dauphiné, ze winnen de Ronde van Zwitserland. Ze hebben veel voor elkaar over. Richie Porte, een wereldrenner, die heeft de Dauphiné gewonnen. Die zegt, in de Tour de France ga ik echt mijn kloten eraf draaien voor mijn kopmannen. Ja, jongen, ik geef het je te doen. Dan hebben we het nog niet eens gehad over een Dylan van Baarle, over een Kwiatkowski. Als die mannen een kol op kop rijden, ja, dan blijven er niet veel meer over, hè? En dan zitten in die eerste 10 5 of 6 van Ineos. Dat gaat ook een tactiek worden. Ze gaan de groep elimineren tot een 10 man. Ja. En dan moeten ze met 4 man overblijven. En dan moeten ze juist die meerderheid gaan uitspelen. En daarom denk ik, dan is Carapaz de beste klimmer. Ja. En dan gaat er toch vooral veel naar Geraint Thomas gekeken worden. En ik denk dat ze het heel slim doen door alleen maar alle druk naar Geraint Thomas, tot dat hun kopman is. Ja. Waardoor de concurrentie ook naar Thomas gaat kijken en tot Carapaz misschien wel intern wel hun kopman is. Ja. En wij gaan ervan genieten met de voetjes lekker op de tafel. Een wijntje, bijvoorbeeld in Voerendaal. Tour de Limbourg. Op 13 juli zijn we in Voerendaal, waar Mike Teunissen in 2013 nog de hel van Voerendaal op zijn naam schreef. In deze gemeente beklom Eddy Merckx in 1967 20 keer de Bergse Weg, wat hem uiteindelijk de wereldtitel opleverde door Jan Jansen met een neuslengte te verslaan. De Franse nationale feestdag 14 juillet vieren we met diezelfde Jan Jansen in Meersen. In Frankrijk staat een mooie Pyreneeënrit op het programma. Perfect voor de analyse van de oud-tourwinnaar, die in 1968 in de Pyreneeën alles op alles moest zetten om in het spoor te blijven van Poulidor. Als de laatste bergetappe in Frankrijk op het programma staat, trekt de Tour de Limbourg karavaan naar wielergemeente Landgraaf. De huidige bondscoach Koos Moerenhout, die Dumoulin richting Olympische titel moet coachen, werd in Landgraaf ooit Nederlands kampioen.
Bij een lekke band of een kapotte derailleur in Frankrijk wordt meteen naar een nieuwe fiets gegrepen. In Horst aan de Maas is dat anders, want in Trapperie de Werkplaats wordt die fiets gewoon gerepareerd. In plaats van een bidon energiedrank wacht daar een lokaal biertje. Tour de Limbourg parkeert in Zevenum op vrijdag 16 juli. Op de voorlaatste dag hopen we dat Primož Roglič een nieuwe helm heeft voor de tijdrit. Misschien moet Jumbo-Visma eens polshoogte nemen op Brightlands in Sittard-Geleen, waar veel wielerinnovaties geboren worden. Zo wordt op 17 juli de Limburg Bike gelanceerd. We sluiten de Tour de France af op de plek van een mooie Limburgse wielerklassieker in IJs de Margraten. Overdag verslag van de Volta Limburg Classic, 's avonds de entree van het Tour Peloton in Parijs. Van de hel van het Mergeland naar de Champs-Élysées. Op de plek van de rivier die Limburg en Frankrijk letterlijk verbindt, La Meuse. Laatste etappe van Tour de Limbourg. Voerendaal, Meersen, Landgraaf, Horst aan de Maas, Sittard-Geleen en dan uiteindelijk IJs de Margraten, waar ook de Volta Limburg Classic zal plaatsvinden. Volta Limburg Classic natuurlijk een mooie wedstrijd, maar La Course is ook een hele mooie wedstrijd die op die allereerste dag van de Tour dus al op programma staat. Moest wijken voor de verkiezingen in Frankrijk. Eigenlijk naar de Muur de Bretagne zouden de dames gaan, maar dat gaat niet door. Ze trappen dus nu al op die eerste dag. Remon Kerkhoffs was bij de dames van SD Works. Die waren ook op hoogtestage. Hoe was het ermee met de favorieten? Met Vollering, met Van der Breggen? Ja, het is eigenlijk ongekend. Als je dan nu al ziet hoe druk zij bezig zijn met de voorbereiding op eerst die Giro Donna. Maar vooral met Tokio. Wat eind juli, een week na jullie laatste etappe door Limburg, staat eigenlijk al die vrouwenwedstrijd in Tokio op het programma. Ja, en ze zaten een 10 jaar fantastisch oord om te zitten, waar je beruchte kools als de Iseran, de Madeleine, Les Arcs, La Plagne, die liggen daar echt allemaal om de beurt. Of om de hoek. En ik sta er versteld van hoe professioneel alles wordt aangepakt. Ook zo'n ploeg als SD Works, die hebben dan al een kok mee bij zich, die hebben een verzorger bij zich. Je ziet dat het niveau van het wielrennen steeds hoger en hoger komt te liggen. En ook dat het belang van zo'n hoogtestage, ja, de renners en de rensters, ze kunnen daar niet meer zonder. Het is gewoon helemaal ingeburgerd in het wielrennen. Ja, en inderdaad, dat tienje, dat is toch een beetje het heuvelland het worden voor wat betreft de drukte als het gaat om die hoogtestages. Remon was er dus inderdaad en sprak daar inderdaad ook Anne van der Breggen. Qua hoogte is het goed hier. Qua kollen is het echt wel... Je moet wel van klimmen houden als je hierheen komt, maar dat heb je meestal op een hoogtestage. Nou ja, misschien is het ook toeval. Er zitten hier op dit moment best wel veel. Maar goed, dat is ook zo in Livigno en dat is ook zo in Sierra Nevada. Dat zijn gewoon een beetje de plekken waarvan bekend is dat het fijn is om naartoe te gaan. Ja, zo is het dus druk op die hoogtestages. Gert Jacobs, vind je ervan? Anders dan in jouw tijd. Hoogtestages? Ja. Ik denk ook niet dat aan mij was besteed. Ja, gewoon op hoogte trainen, op de vlakke straat. Maar niet al die calls oprijden, denk ik. Want dan was ik voor de Tour de France al helemaal aan de kloten geworden. Ja. Maar het is wel opvallend hè, dat heel veel ploegen gewoon kiezen voor deze tactiek, voor deze strategie. Ja, dat begrijp ik wel. Want zo'n hoogtestage doe je in het huidige wielrennen doe je niet meer mee. Als voorbereiding op de wedstrijden die dan gaan komen. En speciaal straks ook voor de Olympische Spelen. Dus ja, dat begrijp ik wel. Nou, er ook wel ploegen bij die het overdrijven, hè? Dumoulin doet natuurlijk ook. Hè. Het heeft geholpen bij hem in de zin van... Hij werd natuurlijk deze week Nederlands kampioen in het tijdrijden. Wat heb je bij hem voor gevoel? Bij Tom? Ja, richting Olympische Spelen. Ja, ik vind dat hij boven verwachting heeft gepresteerd in de Ronde van Zwitserland. Want ik geef het je maar te doen. Dat is een wedstrijd waar volgens mij ook gelijk veel druk op ligt. Alle verslaggevers zijn daar om de renners te volgen in de voorbereiding op de Tour de France. Dan word je in de tijdrit ook nog vijfde. Dat betekent, ja, dan ben je niet in het rondje zelf. Heb je niet zoveel energie verspild dat je die tijdrit niet meer goed kan fietsen. Kampioen van Nederland, goed voor de moraal. Dus tussen de oortjes zit het ook goed. Ja, maar daar ben ik het nou net met jou over eens. Het gaat volgens mij nog... We hebben hoogtestages, we hebben trainingsschema's, we hebben voedingen allemaal tot op de milligram uitgerekend. Maar het gaat erom hoe het tussen die oortjes zit. Als jij met plezier op die fiets zit... Je weet toch zelf, Gert, hoe vaak moet je niet sterven op die fiets voordat je in de finale komt? Ja. Als het niet goed tussen die oren zit, dan kom je nooit in die finale. En ik denk dat dat het grote winstpunt is wat Tom Dumoulin heeft gemaakt. Hij zei afgelopen week nog heel mooi van... Een tijdrit, dat is voor mij
3 kwartier lang mijn hand tussen de deur zetten en dan Ja, elke keer die deur dichtklappen. Ja. Dat is pijnlijden. En pijnlijden kun je het alleen als het goed tussen de oren zit. Ja, en daar zit het bij Dumoulin wel goed. Ja, en dat is wel mooi. En inderdaad, met die Nederlandse titel, daar zijn we in ieder geval heel blij mee. Goeie nieuws is ook dat u misschien wel een beetje in de voetsporen van Dumoulin kan. Kan er op de mooie fiets. Hier staat hij, die kunt u winnen. Als dat niet genoeg is, kunnen we u ook nog het shirtje meegeven. Als u meedoet aan de prijsvraag, kunt u dat winnen. En Ride Magazine, dat is iedere dag te winnen bij Route Regio in de tijd van de Tour de France. Een ronde van Frankrijk dus, waar we ons allemaal op verheugen. En een duimpje omhoog krijgt u onder andere van Leontien van Moorsel. Tour de France gaat er weer aankomen. Wil je de koers van kort bij volgen? Schakel dan L1 in. Beetje van de tralala. Wat is nu mooier dan de Tour de France? Precies. Tour de Limbourg. Ik ben wel een liefhebber. In die afdaling. Hups, en ga je weer door. Ik ga naar de Tour en hopelijk kijken jullie allemaal naar Tour de Limbourg. De zon op de knieën. Met elke dag een uitzending vanuit een andere plek. In deze mooie provincie. Brabant zouden ze zeggen, het is Turkije gezellig. Gaat er goed hier. Ik sloeg wel eens een renner voor zijn bek. Opmerkelijke uitspraken deze avond. Volg L1 natuurlijk. Kijken, zou ik zeggen.